Het item waar wij nou praten kunnen is zorg. En zat ik in het oren je vooral zei, de zorg is een hele grote zorg voor de inwoners van Dantemreel. Net alleen de inwoners van Dantemreel, ook van heel Noord-Friesland. En let ik eens eventjes net beginnen mij een stelling erin te gooien, maar mij een vraag. En dan begin ik bij Sipi Hielkema. Hoe duidelijk is eigenlijk voor Jim als Riet wat Den Haag alweer aansnop je hem delgooien gaat? Nou, ik denk dat dat in de rin van de tijd wel aardig duidelijk wordt naar de Rieta. Ik weet dat de Rie er een aantal keren al in voorlichten is van wat er al naar uw stad komt. Dus die duidelijkheid komt er wel. Wat nog net duidelijk is bij deze Rie, bij de Rie en bij u dus, dat is nog net precies wat voor budget komt er maar. Want dat vindt pas in mei dit hier plak. Maar wat ik dan begreep, corrigeer me als ik het fout heb, Bakker van de SGP, is dat je hem in mei een idee aan maakt van wat voor kosten als je hem denkt te hebben in de komende jaren en dat daar dan een budget op gebaseerd wordt min 24%. Nou, die informatie heb ik niet. Het is wel duidelijk dat er behoorlijk bezuinigd moet gaan worden. Allerlei taakstellingen krijgen we mee. En daar moeten we wel natuurlijk op vooruit over nadenken. En dat door de nood gedwongen gebeuren er dan ineens spontaan hele mooie dingen. Ideeën waar wij altijd al heel erg voor waren. Die worden nu omarmd door een heleboel partijen. Onder andere het CDA en de PvdA ook. Ja, het is eigenlijk algemeen goed geworden. Zorg is in eerste instantie een zaak voor de mensen zelf. Als ze voor zichzelf kunnen zorgen, laat ze voor zichzelf zorgen. Lukt dat niet? Kijk dan of de familie wat doen kan. Dat is hier in de kleinere dorpen nog altijd gemeengoed. Maar dat moet wijdverbreid worden. Vervolgens vrienden en eventueel de diaconieën. En als het dan echt niet meer mogelijk is, dan moet de gemeente er zijn. En niet zomaar, die mensen moeten ook kunnen rekenen dan op een ruimhartige steun van de gemeente. Ja, en daar komt dan automatisch bij mij wel een vraag uit dat antwoord van Bakker. De mensen die het minder hebben, en dan bedoel ik mijn beperking, zowel fysiek als psychisch, en ouderen, zullen die aansen mij het nieuwe zwaarstelsel net het onderspit delven? Waar wil hij wat voor zeggen? Lekker eens eventjes bij jij de Brun beginnen. Nou, ik denk, wat er precies komt wordt, weten we eigenlijk als de Riet nog net. Vakken inhoudelijk zullen uw wethouder er wat meer van weten, maar wij voor u met al je nog begrippen. Maar hoe het werkelijk in de strijd aan gebeurt, dat weten we net. Maar we hebben nooit verwijzen maar als partij. Dus kijk het wat Bakker zei. Rent het al je wel, zou we denken dat het erin mat. Is het absorptievermogen van de maatschappij wordt zo groot dat iedereen vrijwilligershulp, et cetera, mantelzorgers krijgen. En daar hebben we als MPU zwaar goed. Maar dat traject maar we in ieder geval goed in gaan. Hoe dat net de burger er dupen voor, dat we dan voor het kleersten moeten en dat herkennen moeten. Nou, ja, de Brun, ik wilde op bij aansluiten. Hij zei, dat moeten we in de gaten houden. Nee, wij moeten staan voor degene die zwaar nodig hebben. Wij zeggen als CDA, dan te bedoelen wat er ook op ons aankomt en wat er ook bezuinigen wordt. Diegene die het echt nodig had, en zoals Bakker zei, die het net hakken van Bjorn, als familie, als vrienden, als van het kerken. Daar moeten wij altijd nooit voor gaan, daar moeten we geld voor hadden. Het mij voor u is geen enkel punt van discussie wezen. Dat is het voor mij als CDA eigenlijk net. Ja, want Dantemreel, en dan ook toch even naar mevrouw Hielkema, is een gemeente waar het altijd om zorginstellingen en dat soort zaken gaan er nogal wat van binnen, hè? Nou, er binnen best wel een aantal zorginstellingen. Valt wel een beetje dat, denk ik. Maar wij dus wel een paar grote. Ja, er binnen een grote zorginstellingen in de gemeente. En ik denk dat de meesten kennen ik nogmaals, want ik weet net correct wel kan je uitvallen maar die zorginstellingen. Maar er is straks natuurlijk is het zo dat mensen sjoend wordt naar de mensen van wat heeft nou echt nodig. Daar ben we in de rif van het tijd steeds al verder heen gaan. Net van dit kunnen we hem nou, Jan. Nee, wat heeft hem nodig? En daar kun je dan maar elkaar over. En wat ze nodig hebben, dat kun je dan eerst ik zien. En dat delen wij denk ik alle gemeen elkaar je willen. Van wat is er dan inderdaad in eigen omjouwing voor die zorg? En wij jaren er te wezen, altijd vind ik als Partij van de Arbeid, dat wij altijd alle zorg die er nodig is en die op een andere manier net binnen worden kan, die zullen wij bieden moeten. Daar staan wij voor. Dat geldt trouwens ook voor de jeugdzorg, want die komt natuurlijk ook naar de gemeente toe. En daar moet je ik zien van wat is er nodig voor het been. En dan is het net meer zo dat je dan het been er uitdoggen. Nee, de zorg moet naar de gemeente toe komen. Dat moet we maar met kopiëren. En ik denk dat je op die manier dan want er wordt wel bezuinigd op een zorg. En dat is ik best heftig, ja. En je moet ook nog zien hoe komt dat alle uit. Maar ik ben er ook wel van overtuigd
overtuigd. Of we dat proberen in Marmeko goed op te pakken. Dus dat geldt eigenlijk voor één gezin, één baan, één plan, één budget. Als we dat goed oppakken, dan kunnen ik wel bezuinigen. Want dan geef ik direct volle gerichter werken op die zorg. Ik viel een heel bescheiden tikje op je schouder. Van waar weer dat? Dat weer voor jou. Ik wil er even bij aansluiten. Kijk, mevrouw Hielkema zegt net, ja, we moeten proberen zoveel mogelijk dicht bij de mensen te organiseren. Het lijkt wel CDA trouwens. Maar goed, daar zijn we het dan ook mee eens. En dan is 2 dingen heel belangrijk. En dat is, hoe gaan we om met kleine aanbieders van zorg? Nou, die kleine aanbieders die hebben zich verenigd in de zorgcoöperatie Noord. Nou, dat vind ik heel belangrijk dat het erbij betrokken wordt. Dat is 1. En ook heel belangrijk is dat de mensen die bij wijze van spreken ontslag genomen hebben van hun werk en een stukje zekerheid opgezegd hebben om te zorgen voor een partner of voor een man of vrouw, dat die niet in de kou komen te staan doordat het PGB verdwijnt. Of dat het op een zo'n manier georganiseerd wordt dat het niet meer werkbaar is. Die 2 dingen vind ik heel belangrijk. Ja, want Romke scoort het hol en dan kom ik bij Joost Teenstra. Saniskes, Hasto, daar tussen neuslippen trouw ik al wat oervallen litten. He, dat PGB-budget, als dat komt te vervallen, is een drama voor een hele prettige huishoudingen. Ja, nou ja, dat is het ook. En dat is eigenlijk een beetje zo zwaar in de nieuwe constellatie nou, dat de lidse zorgaanbieders en de individuele zorgaanbieders nou wel een beetje in een andere context plaatst worden. Ze maar eigenlijk onder een grote paraplu van een zorgregisseur en je nou kan het best heel goed uitpakken. Maar wij vonden het initiatief van de ChristenUnie een paar weken in de inbrengen waar we wat helaas net voldoende stiepen kreeg. Vonden we ook wel een hele goeie en dat we in ieder geval wel waarborgen moeten. Dat die cliënten die dat nodig binnen, dat die zelf beschikken kunnen over hun eigen budget en ik zelf bepalen kunnen om waar ze dat uitjouwen. Dat het dan is zo'n mantelzorger, of wat het dan is zo'n lietse professionele verzorger, of wat het is zo'n grote zorgorganisatie. Dat is wat u betreft onder de cliënt zelf. En die vrijheid, die maakt waarborg blijven. En die vrijheid, die stiert nog best wel een beetje ter discussie. Ja, Steenstra, jou zit ik al erop. Ja, wij sluiten dus ook gewoon weer de vorige gesprekken. Maar we moeten dus zorg gaan op maat. En het is al een landelijke taak die voor de overheid dus hier bij de gemeente Dallijn is. En wij moeten vooral denken om het budgetten die er dus aan daarvoor. Want we hadden eigenlijk geen controle op het budgetten op dit moment. En we hadden ook geen controle op de uitvoering. Dus wij zullen dus als Riet toch wel even een vinger om een pols horen maken om dus evalueren, het proces even evalueren. Dus dat is wel een high punt, zeg maar. Ja, wat er in mijn gedachten op komt, ja, en dan, je bent draaien dik. Ja, eerst toch naar Wiersma daar, want Wiersma, wat hier niet precies inbracht een paar weken in? Nou, we hadden in de eerste plek een motie in die is wel aannam, dat college te verzorgen dat er in ieder geval de keuzevrijheid van zorgaanbieders geborgd is. Dus dat mensen daar vrijheid in hebben. Maar we gingen ook een amendement in zien, want wij vinden dat de notitie, de kadernotitie die er nou lijkt, daar heb ik gestemd, dat die nog te beperkend is. Want er staat eigenlijk in dat per gebied, er komen ongeveer 2 gebieden in deze gemeente, per gebied zal een contractpartij wezen. En dat vinden wij veel te beperkt. Want dan haast u eigenlijk al een beetje die kroet verzitten. Want dan is die partij straks degene die alles regelt. Aan de andere kant staat er eigenlijk ook in dat budgetten leiden binnen. En dat vinden wij ook kwalijk. Want het kan net zo wezen dat wij als gemeente sturen op budgetten. Wij moeten sturen. We zitten er straks tussenin eigenlijk. Aan de ene kant heeft de zorgvragen. Aan de andere kant heeft de aanbieders. Wij hadden er een gebiedsteam zitten die met onafhankelijk waren. Vooral richten wijzen op van welke zorg is nodig voor die persoon. En die moet net mijn gedachten in de holle rennen van wat God kost je. Let dat maar aan oor, dat zoals bij de zorgverzekering wil ik hier het mis. Die regelen de zorg, maar die regelen ook de financiën. Ik denk net als die hoeken zit niet maar. Dus wij binnen het zin hoe het er op dit moment de kader de leidt. Dat is te beperkt. Dus budgetten maar het leidend wijzen en meestal maar een bepaald stukje vrijheid hebben. Maar ja, de betuttelende functie van de oerhiet maakt dus voort en meestal maakt er zelfs redsen worden bos. Nou, ik wil krijgen even Gerben Wiersma aan een jakje, want ik ben... Die zijn wij miers. Nog 2 dingen. Vergeet net dat er al een heel soort mensen in de mierskip binnen die een goed netwerk gaan. En leven daar vooral van uitgaan. Dus net van bovenaf, maar van onderop zien wat gebeurt er al. De door mensen in buurten, in Dwarpen, in Wieken, in Zerken en Vrienden, heel soort. Dus daar moeten we als gemeente beginnen, van onderop. De tweede is, dat wordt hakken net vallen jet, maar ik weet in elk geval dat SGP en ChristenUnie zou denken van zorgen voor dat identiteitsgebonden zorg mogelijk bloeden. Als mensen de keuze hebben, dat ze de keuze kiezen kennen voor een zorginstelling vanuit een christelijke achtergrond. We hebben eerder discussies gehad door interzorg
bijvoorbeeld, dat moeten we mij aan de waarborgen. De verschillen we verst, ik is compleet hier net van mijn van mening, maar ik vind wel dat we dat echt borgen moeten, dat we zitten mensen die op basis van de identiteit kiezen voor een zorgaanbieder, dat nooit en te nemen dan het budget leiden wijzen mij of de zorginstelling of wat dan ook maar. Dat vind ik een groot goed. Wil ik aansnemen op vierde keer, maar ik wil één keer uit de Bruno krijgen in het Twitje. Of je straks over het budget, hoor. Ik ga straks in 11 veterpit zitten ook. Ik al zijn dat wat belangrijk in de zorg, dat moet net subjectiever. Dat ten eerste. En ten tweede moet er inderdaad, wat Germ Wiersmerk zijn, het budget net bepaald wijzen voor de maatwerk richting klant. Het maatwerk op zich vind ik prima, ja. Maar dat mij net bepaald wijzen, moet op een objectieve en goede manier voor de klant in werking zetten worden. En dan later kan ze misschien nog wat het kost. Ik ga eventjes hier naar de man Rjoks van mij en Tom Bakker van de SGP. Vanuit de christelijke identiteit is zorg voor de naaste een heel groot geword. Maar hoe komt het nou aan bij de mensen die net christelijk binnen? Ja, dat is een jammere toestand. Hè? Maar er zijn een heleboel mensen er zijn gelukkig een heleboel mensen die toch die wel kunnen rekenen op een netwerk van vrienden en van organisaties ook wel. Ze zitten op een vereniging of zo. Nou, het is heel belangrijk. Daarom vinden we de SGP het heel belangrijk dat middenveld, die verenigingen en dat die steun ontvangen en dat de alle mogelijkheden krijgen om zich te ontwikkelen. Daarom hebben wij ook gezocht naar mogelijkheden om de belastingdruk voor die verenigingen, om die omlaag te krijgen, om ze vrij te stellen voor OZB-belasting. Niet omdat wij nou zo ontzettend voor sport zijn, maar we weten dat een heleboel mensen niet veel meer hebben dan de sportclub of de biljartclub of weet ik wat. Helaas zijn ze niet aangesloten bij een kerk, dat zou veel beter wezen. Maar goed, wij erkennen dat. Daar willen we ook voor zorgen, houden we ook rekening mee. Maar leidt er ook een taak voor de kerken om echt juist aan die mensen die net aansluiten binnen bij de gereformeerde kerken, bij de vrijgemaakte kerken, bij de hervormde kerk op gereformeerde grondslag, dat die toch die hulp nodig krijgen uit boervrouw die de dochter in Den Haag zitten had en die wil niks met hem te maken en verder had ze helemaal niks. Reken ik in op een zorg van Tom Bakker? Nou, dat zou heel mooi wezen. Dat is een hartewens van mij persoonlijk. Maar we moeten eerlijk wezen dat het ook wel op wat dat de werkelijkheid misschien nog niet zo ideaal is. Maar ik hoop dat de kerken inderdaad de kansen die ze krijgen, dat ze die inderdaad gaan benutten. En ook niet alleen voor het eigen kringetje en de eigen gemeente werken, maar dat ze voor het hele gebied zorg organiseren. Dat zou iets heel moois zijn. Ja, ik ook eventjes naar mevrouw Hielkema. Nou, ik denk misschien toch even duidelijk maken dat kerken die kunnen hier een taak in hebben. Maar we moeten dat Humanitas, ik een organisatie die natuurlijk buiten de kerkenorganisatie, die is er ik voor een hele grote groep mensen. En die kan mensen ik helpen voor een aantal dingen. We hebben Humanitas op dit moment in onze gemeente werkzaam voor mensen die in een gezin waar op dit moment het allemaal net zo goed wil, dat die eventueel mij helpen kan om het wel weer goed op een rit te krijgen. Dus, en die is onafhankelijk, die is algemeen en daar kan iedereen gebruik van maken. Dat wil ik dan wel even delt zetten, want oors ligt het krek alleen nog vanuit het kerken, prima, maar een Humanitas is er ik. Moet ik even naar Jette de Bruin, die heer de Hoorn mee. Deze discussie is mijn grootste zorg, of de zorg van FNP. Dat netwerk voor alle mensen die gewoon beschikbaar is. Het is nogal zo dat netwerk dat nog besteedt om vrijwilligers mantelzorg en neem ze maar op. Er ben al een tekort en die zit al met in een holle tussen om aan te zwaren. Dus ik moet even zien hoe dat zich ontwikkelt in de komende jaren. Als dat nog een goed effect is van de elementen. Ja, dat is een zware die Gerben Wiersma deelt, Jurk. Jazeker. Nou ja, ik vind de discussie moet er vooral over gaan van wat wij als gemeente betekenen. En die partijen binnen onze samenleving, die zwaren wel voor hun part. Daar hoeven we nou net over te discussiëren. En ik vind er maar absoluut geen onderscheid wijzen al of geen christen. Wij leveren de zwaar gewoon iedereen, lieke vol op dezelfde manier. Ik vind het belangrijker dat er geen onderscheid wijzen mij tussen Riek en Erem. En dat ben ik bang dat dat ontsteert. Want op het moment als toe de werkzaamheden in een samenleving lijst, de meesten die maar goed inkomen, die kunnen wel inhuren. Hè? Die kunnen betalen. Zwaar maar net een luxe artikel worden. Eigenlijk gaan we waarom net vroeger. Want de meesten die geen geld hadden, die moeten misschien in hun omgeving een beetje een hulp te vinden. En dat is al je gebrekkig. En iemand die geld had, die kan gewoon inkopen. De meesten die hulp perforst net hebben, in wat voor vorm dan ook maar, die aan de onderkant van de samenleving zitten.
Binnen die azen echt gewaarborgd? Ik zeg eventjes, Ja, dat mij nooit een punt van discussie wezen. En ik denk ik dat net een van de zo'n partijen er hier verschillen doet denkt. Dat mij nooit zou wezen. En begin dan inderdaad bij die persoon zelf, vanuit die persoon, wat hij nodig had, wat hij aan mensen om zich heen had. En show daar goed, help ze daar bij. En als we dat goed organiseren, en dan valt er toch in je boet naar boord. En die binnen er jammer genoeg de geen familie als vrienden in de buurt hebben. Uiteraard ben wij altijd, dat ken ik net meestal zo, die daar verantwoordelijk voor. En ik kan me net partijen denken die zei, je moet jezelf maar redden. Dat zou asociaal ten top werden. Daar staan we echt voor. Een van de dingen waar het meesten echt nog wel wat zwaarder hoe is hoe het aan ze mij jeugd en jongeren komen die psychische hulp nodig hebben. Er gaan al de wildste verhalen dat aan de ambtenaren van de gemeentes een oordeel maken over het psychisch welzijn van de jongeren. Dat is natuurlijk kalder, hè? Ja, dat is natuurlijk helemaal net weer. Maar ja, dat men zich zwaarder maakt, dat begrijp ik wel. Want iedere verhoring is een stukje onzekerheid van hoe komt het. En dat is eigenlijk te zwaar. Dus om het heel duidelijk maken we hoe komt het. Nou, en ik steen hier als listloer, maar vanuit mijn portefeuille is het natuurlijk zo dat kan ik misschien daar ietsje meer over zeggen, is het zo dat die hele specifieke zorg die er is, dat doen wij hier net alleen nog in Noordoost-Friesland. Dat doen wij op provinciaal niveau. En als het op provinciaal niveau er net is, dan doen we het in Noord-Nederland en misschien wel over heel Nederland. Dus die zorg, en dat moeten we waarborgen, en dat heb ik onjan moeten, die is gewoon gewaarborgd. Ik ga in januari 2015. Wat ik mij afvraag, dan ga ik even naar de heer Rjoks van mij. Binnen wij misschien in Nederland richting mensen die zwaar nodig hebben, de al decennia wat te betuttelen in het West? Stienstra. Nou, wat de zorg betreft voor de zware gevallen, daar wordt soms wat te roemhartig mee omsprong. Ik bedoel, maar dan had dus het is in eigen handen en dan wordt daar roemhartig mee omsprong. Maar wij vinden echt dus dat de zorgverlening met zou wijzen dat de burger dus ten alle tijde zich weer omvallen laten kennen op dus de overheid. Romke? Nou, nee, ik denk net dat uw Nederlandse gemeenschap te roemhartig omgaat met een zorg voor de zware gevallen. Want die zware gevallen, die gezin die daar met de meidje had, die haar volle heftigere dingen kreeg die van de kerst, dus dat wij eigenlijk zelf maar bedenken kunnen. Dat is gewoon, mijn gewone kisten die daar net een voorstelling van meidje. En bij in uw familie hebben we wel wat ervaring en mij wie weten hoe het zo'n soort dingen in. Daar kennen de gewone mensen zich echt geen voorstelling van meidje. Met wel wat door roemhartig mee omgaan binnen, maar dat had nou ook het college en uw gemeente heel goed oppakt met alle lichte gevalletjes van zorg. Weet je bijvoorbeeld denken maar aan een opritje voor een drompel heen, van de rollator of dat soort dingen. Meestal met een rollator koen oors de gemeente bij Belly en zei ik maak even een opritje van mijn drompel en dan was dat bezorgen. En ook gaat er een van de gemeente en die praat even met die mensen van wie waar zo'n je dat oors ik regel je kind of ken jouw zoon of dochter dat ik even regel je of jouw borman is timmerman ken die dat even het van jouw timmerje. Dat binnen dingen, daar ben we in Verlien altijd een vierste romhartig mee omgaan. Maar die hele zware gevallen, die kan eigenlijk haast geen genoeg type krijgen. Dus je leidt ik een taak voor de burger om gewoon net te gauw de gemeente te roepen. Ja, zeker. Zolang mensen voor zichzelf kunnen zorgen, dan moeten ze dat echt doen. Dat moet tussen de oren weer komen te zitten. Er was vroeger veel meer dan dat nu is, denk ik. En in onze gemeente heb je dat gelukkig nog wel. Maar ja, het is het mooiste als mensen voor zichzelf kunnen zorgen. Voor de mensen zelf ook. En dan moeten ze het verder zo dicht mogelijk bij zichzelf zoeken. Ik heb het er net al gezegd, bij familie, bij kerk. En als het echt nodig is, dan moet de gemeente dus staan als een huis. Kon ik dan nog eventjes... Oh ja, ik kon Rolf Bos. Nou, ik mis nou een omslag. En dat is het omslag bij de partijen die de zware verliezen. En ik de omslag bij u als gemeente. We gaan inderdaad heel vaak langzaam west van u vraagt en wij draaien. We maken een enorme omslag met ik met ons eigen personeel. Om te zeggen, zijn meestal van genoos uit van de kracht van je eigen omjouwing. Als we dat doen, valt er best wat de bezuiniging in. Wij krijgen het nou een budget van iets van 14 miljoen. Waarvan wij... En dat is labelen, hè? Ja, 14 miljoen, waar we 17 miljoen eigenlijk nodig in. Dus we zullen dat ik beter en efficiënter dwang matten. En dat ken ik op een aantal terreinen. Maar het grote probleem is natuurlijk van, ja, het kan net zo wezen dat wij in september het geld op hadden, willen we nog 3 maanden gaan hebben. Dus we zullen best nog de kritisch op wijze matten. Ik in eigen huis, op de zwaringen wij regisseren en voorkomen dat er zo'n partijen om je in gezin heen cirkelen. Zwaar dat je daar de regie goed op houdt. Of dat in eigen huis ik beter regel, mij dat soort partijen, dan valt er best wat te helden. En dan wordt het gezin, of degene die het omgeert, wordt er ook naar beter van, want die had behoefte aan een regisseur die zei van die kant gaan we op.
Kon ik tot slot eventjes nog weer naar Sipi Hielkema. Er komen een hele prutte termen, komen de meesten over de tafel. Decentralisatie, participatiewet, regeldruk, weet ik wel. Is vaak helemaal net makkelijk te begrijpen. Het zijn moeilijke termen. Hoe kunnen we dat wat makkelijker behapbaar maken voor de burger? Nou, ik denk dat je het al makkelijker behapbaar maakt uit praten gewoon over zorg. En nou je gewoon praten over welzijn. Dat zijn al wat makkelijker begrippen dan de ordebegrippen, denk ik. En ja, dat bloot misschien vanuit Den Haag worden die begrippen nog wel dient. Maar we moeten gewoon proberen te communiceren. Iedere keer weer uitlezen, iedere keer weer vertellen, de instanties. Nou, in de rest van de tijd komen we er dan wel. Maar dat is net van jood op morgen kleer. Hoeft ik net van jood op morgen. Maar het komt wel. Maar dat ik naar hem alles zo zeg, dan denk ik dat we voor één ding eerst binnen. De burgers zal net de dupe worden van de plan uit Den Haag. Stienstra? Nee, de burger die zal er onherroepelijk naar dupe van worden. En tenminste, de mensen bedelen net. Maar iedereen die hard zorg, die zorg nodig had, die jaren wie zorgt die aan. Romke? Nou, daar hoor ik niks op te voegen. En ook naar Bakkert. Ja, ik kan er ook niks aan toe te voegen. Dat is precies zoals ik het voel en wil. Gaan we naar de andere kant, naar Jerry de Bruin. Natuurlijk ben ik het eens. Ik ga niet zeggen, alleen nog, ik krijg bij een kreet dat het budget niet in oktober op is. Op ben, hoe dan? Nou, dat ben krijg van die momenten en dan moet je denken, nee, dan moet dat net ten koste van dat budget gaan. Dan moet die burger nog hun gerakje aan. En dan maar ergens oorzit betalen. Dat zei ik. Gaan we naar Rolf Bos. Dat is precies wat ik krijg bedoelde. Nou, zo ben het al je hele is fijn om te jaren. Gerben Weersma. Ja, nou ja, ik zocht meer vooral naar de specialistische zorg. Mensen die zichzelf redelijk redden kennen, dat valt wel wat aan. Maar we praten hier over specialistische zorg. Daar hebben we leken in, daar heb ik geen verstand van. Dus we praten hier eigenlijk over iets. Als gezonde mensen, we we heel moeilijk in inleven kennen. Dus we zullen heel goed luisteren, maar de commentaar naar mensen die het ongeert. En wat heeft zij echt nodig? En dat ze weg als Rie, zullen we dat waar en wie als ChristenUnie zal het zeker doen. Is er een website, mevrouw Hielkema, met mensen hier informatie op vinden? Op de website van de gemeente kun je informatie vinden erover.